Wat we graag willen doen even, is dat we gewoon jullie scène even een keer nog doen. Want dan zei jij hebt het ding nog niet gedaan. Wendy heeft het nog niet gedaan. Dus we gaan het helemaal tot en met Que Sera doen. These are the lights. Het zijn vooral verhalen over de wijk Hecht op Schieringen, van hoe ik erin sta en ook hoe ik tegenover werk kijk. Zij gaat uitleggen wat daar niet goed aan is. Dat legt ze hier tussen jullie allemaal uit. Hij me inspireren leden terug Hecht op Schieringen, een van de eerste weken van Nederland. En ze ben bij het thema werk uitgaan. Waarom werk? En we dachten, jeetje, dat is hier om de hoek. Het is gewoon naast ons theater. En niemand komt daar. Wij waren er allemaal nog nooit geweest. Dus dat je denkt, we leven eigenlijk langs elkaar heen. Er zijn nog 2432 wachtenden voor u. Die gaat er tussendoor. Dus het kan zijn dat soms die mini-stofzuiger even bij je in de buurt komt. Dat gebeurt gewoon even. Het is verder niet eng, maar dan weet je even dat die soms even langs komt.